En zelfs hier moet ik één keer in de maanden langs om het afval uit te halen, want dat wordt dan bij de puiswaai en bij de Aldi. Dan laat het dak weer vol bondjes, want die bondjes die doen we niet in de vuilnisbak, nee, die laten we waaien. Nou? Dit is Grijpstra. Ja, dit is Grijpstra. En dit is de Gier. Nee, is een kaart en dat is de hemel. Oh. Hoppakee, erin. Hoppasa, in de zak. Nou, weer even naar dit hoekje. Wat wordt het die keer net? Oh. Net op een soort meter in de 40 zo. Waarom toch joh dit? Omdat ik me er aan erger. Dat het er laait. Dan denk ik, waarom moet het nou? Een ideale verraad krijgt dan net. Maar je kent, heren. Nou, je kent er wat aan doen, jongens. 4 handen heb ik toch al, dus. Hupsakee. Ik zie nog merk dat ik is net van, hele soort mensen. Wat goed dat je dat doet, weet je wel. Dan, het is net om jezelf een medaille op te spelen, dan weet ik volle wat, daar gaat het net om. Maar mensen moeten weten van, er is wat aan de hand. We moeten er wat aan doen. Dat is het belangrijkste punt. Nou, daar ben we dus mee bezig. Nou, dat is het. Daarom durf het. En ik kan nou nooit zeggen van, ik heb er niks aan doen. Als ik aan zijn boppen kom, dan kan ik zeggen, ik heb het geprobeerd, maar het is me niet gelukt. Zo. Nou Henk. We lieken net op elkaar, maar we hebben wel dezelfde geen. En ja, eerbied van de natuur, hè, dat is het. En dat het een groot rommeltje wordt. Nou, binnen kennen we toch maar de hand, dus dat is nog heel lang. Is het net frustrerend, want morgen lijkt het er weer. In zekere zin is met de kraan open, in zekere zin is frustrerend. Ja, maar ja, wij zijn in wezen al je rentmeester, hè, van de aardbal, hè. Onbetaalbaar. Ja. Maar we verplicht ik dan. Hoppa. Dagafval. Schoonsneek. Hè? Nou smit je het afval dus voort, maar wat doe je al met de blikjes? Er zijn ongeveer 15 dozen en er zitten, nou ik schat dat 4.000 platkleine blikjes in. En dit is dan de werkplaats, daar lezen ze in de voorbehandeling. Ja, die zijn dan net plat, die worden dan even met een hamertje plat maken. Dan kan ik er 20 in de doosje, maar dan kan er 400 in de wasje. Nou? Ik word er wat emotioneel van. Ja, ik ben ook heel gauw emotioneel, Ja, dat kan ik je wel eerlijk vertellen. Ja. Ja. Dat zet me soms tot zacht hier, maar mooi ventileren, daarom ben ik altijd naar het fietsen wegwezen. En lekker in de natuur en prijs de laat, want dat is dus grote schepper. En dan mag was een bedankje heen. Ja, de greet grut. Ja, iets. Oh. Nee, dat wat heftig hier, dat rotzooi, joh. Want zelf vrouw daar blij mee weten dat dit voor is. Oh. Dat moet er net op, hè, dit. Taken oefenen, jongen. Ja. Zo, de vrouw ik altijd. Hoppakee. Hoppa. Daar gaat hij. Hoppa. Hoppa. Hoe lang ben je hier nog mee dwaan geweest? Van nou mooie vorig jaar. Hoppa. Hoeveel kilo dacht je? Ik heb geen idee. Ik schat op 50, 60 kilo. 113. Zo. Zo, nou, dat kan helpen. Hoi. Nou. Nou. Jongens, de buiten is binnen.
101 euro. Nou, dat is toch leuk, net? Dat gaat naar MAF, Mission Aviation Fellowship, en naar Mercy Ships. Wat een gedeelde opbrengst, beide goede doen en die krijgen elk de helft. Nou, wat was er nog meer? Ja, ik heb een enorm dik pensioen, dus ik ben naar Noorden. Dat heeft hij nog nooit verteld.